Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Doe Maar Duurzaam. Het televisieprogramma over de ontwikkelingen en innovaties binnen de duurzaamheidssector. De agrarische sector is heel divers. Er zijn zelfs belastingadviseurs die gespecialiseerd zijn in de agrarische sector. Nou, een voorbeeld hiervan, dat gaan we nu zien. Elke onderneming moet haar financiën en dan vooral ook de fiscale situatie van het bedrijf goed beheren. Je kunt als ondernemer je laten adviseren door een accountant of belastingadviseur om zo het financiële plaatje gezond te houden. Ondernemingen in de agrarische sector zijn vaak wat uitdagender voor accountants en belastingadviseurs. Waarom dat zo is, daar kan Twan Fleuren van Fleuren Accountants plus Belastingadviseurs ons meer over vertellen. In de agrarische sector heb je te maken met agrarische ondernemers die gewassen en of dieren hebben. En die gewassen en of dieren die groeien uit tot een volwaardig product. En om dat uitgroeien tot volwaardig product goed te kunnen begrijpen, dien je als agrarisch accountant ook de kennis en ervaring te hebben van die producten. Daarnaast is het zo dat je in het agrarische aanvullende wet en regelgeving hebt. En als je die aanvullende wet en regelgeving zelfs begrijpt als agrarisch accountant, dan kun je relatief makkelijk de gewone MKB-ondernemer ook van dienst zijn. Een accountant is een vertrouwenspersoon van het maatschappelijk verkeer. Eigenlijk wil dat zeggen dat het een sparringpartner is van de ondernemer op een heel breed terrein. Dus het is voor een accountant belangrijk dat je veel kennis en ervaring hebt op verschillende gebieden waar de ondernemer mee te maken krijgt. Er zijn heel veel ondernemers die inmiddels inzien dat een accountant geld op kan leveren in plaats van geld kost. Als accountant is het belangrijk dat je als het ware boven die onderneming hangt en dat je de verschillende deelgebieden voor de cliënt optimaal met elkaar laat communiceren, zodat je de speelruimte die je daarin hebt optimaal voor de klant benut. Want als je daarin ruimte laat liggen, zou dat zonde zijn. Twan heeft veel kennis en ervaring op agrarisch gebied. Daardoor kan hij ons goed adviseren in ons bedrijf. De goede adviezen die waren vooral op belastingadvies, op investeringadvies en bedrijfsmatig advies. Daar hebben we zeker veel aan gehad. Hoe zit het eigenlijk met de levensduur van de melkkoeien in Nederland? En wat zijn de voordelen van een langere levensduur? Adriaan Dubbeldam van CAV Den Ham kan ons hier vandaag meer over vertellen. De koeien in Nederland hebben een goed leven als het gaat om op het gebied van duurzaamheid. Nederland is een van de koplopers wereldwijd. Een koe is alleen maar goed voor de boer als de boer ook goed zorgt voor zijn koeien. Koeien die goede zorg krijgen, hebben een goede productie en hebben ook een langere levensduur. De afgelopen 15 jaar hebben we teruggezien dat de productie in Nederland met 15% gestegen is. En het is niet ten koste gegaan van de levensduur van de melkkoeien, wat je dus wel in veel andere landen ziet. Dus dat betekent dat de boeren in Nederland goed zorgen voor hun vee. Naast dat het goed is voor het imago van de sector, levert het ook gewoon meer geld op voor de ondernemer. Meer oudere koeien, minder jong vee, hogere productie en een hogere voerefficiëntie. Speerstra Feed Ingredients BV houdt zich al meer dan 20 jaar bezig met de vermarkting van hoogwaardige veevoederingrediënten. Wat de voordelen hiervan zijn, legt Jan Speerstra ons uit. Met speciale ingrediënten kun je zorgen voor een betere benutting van het voer. En daardoor krijg je een gezonder dier wat ook langer op je bedrijf blijft. Voer voor melkkoeien bestaat uit eiwitten, vetten, koolhydraten en heel belangrijk mineralen en vitamines. Voer je daar te veel van, dan schaadt je het milieu. Voer je daar te weinig van, zorg je dat je dus productieverlies krijgt en niet een optimale voeding hebt. Een bijkomend voordeel van het precisievoeding is dat je ervoor kunt zorgen dat er minder stikstof uitgestoten wordt. Want je geeft de nauwkeurige hoeveelheid eiwit, door middel van bepaalde aminozuren, dat die koe minder stikstof uitstoot. Het voeren van koeien is topsporterswerk en absoluut geen natte vingerwerk. Het kopen of verkopen van fosfaatrechten. Hoe werkt dat eigenlijk? En hoe weet ik dat ik een eerlijke prijs krijg? Its Schaap van fosfaatrecht.nu kan ons hier alles over vertellen. Het kopen van fosfaatrechten gaat via de website. Daarop kunnen boeren rechtstreeks met elkaar bieden op advertenties van andere boeren, waarbij rechtstreeks fosfaatrechten kunnen worden verkocht of aangekocht. Sinds 2 jaar is het fosfaatrechtenstelsel ingevoerd en daarmee zijn alle boeren verplicht om fosfaatrechten te hebben voor het vee dat ze hebben.
En dat wordt op deze manier gefaciliteerd. Via de website kunnen behalve het aankopen en verkopen, kunnen ook rechten worden geleased of verleased. En ook meerjarenconstructies voor het aankopen of huren van fosfaatrechten behoort tot de mogelijkheden. De Nederlandse boeren hebben het niet altijd even gemakkelijk. In Nederland een agrarisch ondernemer zijn brengt veelal uitdagingen met zich mee, zoals veestapels die kleiner moeten. Hierdoor kan emigratie naar bijvoorbeeld Denemarken of Amerika een goede oplossing zijn. Jonathan Wagenvoort van Wagenvoort Advies BV ondersteunt Nederlandse boeren die willen emigreren. Hoe hij dit doet, dat ligt hij ons nu toe. Als onafhankelijk adviesbureau dan kan je samen met de ondernemer en de boer het hele proces door en kies je geen kanten. In ieder geval met emigratie zit je met problemen zoals taal en wetgeving en belastingen en dergelijke met emigreren naar het buitenland. En in ieder geval met emigratie ook is taal heel erg belangrijk. En zodoende kan een adviesbureau dus helpen met het emigreren van die boeren en hun bijstaan als zelfstandig bedrijf. En niet bij de makelaars bijstaan of bij de banken bijstaan, maar echt bij de ondernemer en de boer hun helpen voor een betere toekomst eventueel. Er zijn zeker veel mogelijkheden voor boeren in het buitenland, omdat je gewoon fysiek meer ruimte hebt. En zodoende is het makkelijk om te gaan met de wetgeving in dat land. En je hebt ook wat dingen zoals verblijfsvergunningen en visums die aangevraagd moeten worden. En bij gemeentes en overheidsinstanties spreken ze heel vaak alleen de taal van het land. En zodoende kan een adviesbureau helpen met die taalproblemen te voorkomen. De Verenigde Staten biedt veel mogelijkheden omdat je veel ruimte hebt. Het is een groot land met heel veel verschillende maten van boerderijen. Dus in de staten Michigan en Wisconsin heb je een gemiddelde veestapel van 80 koeien. Maar in Texas heb je bijvoorbeeld een gemiddeld veestapel boven de 4000 koeien. Dus daar is mogelijkheden voor heel veel ondernemers om daar te ontwikkelen. Kalkaanslag is een veel voorkomend probleem. Voor wie niet na iedere douchebeurt uitgebreid de badkamer wil schoonmaken, is er een oplossing. Kalkaanslag wordt veroorzaakt door hard water. Een waterontharder zorgt ervoor dat de kalkaanslag zich niet hecht. Julio Rozier van waterontharder.com vertelt ons meer over de Amfa 4000 en hoe deze kalkaanslag tegengaat in de badkamer. Kalkaanslag, dat zijn die vervelende kalkvlekken op bijvoorbeeld je glazen douchewand, maar ook je kranen. En dat komt omdat er in het water calcium- en magnesiummineralen zitten. En als er veel van die mineralen in het water zitten, dan noem je dat dus hard water. Je hebt er het meeste last van wanneer je het water opwarmt. En dat komt omdat die calcium- en magnesiummineralen niet meer goed opgelost kunnen blijven in het water. Ja, en dan krijg je dus op allerlei plaatsen problemen met kalkaanslag. Kalkaanslag is slecht omdat je apparatuur er minder lang van meegaat en meer energie van gaat gebruiken. Daarnaast heb je natuurlijk het vervelende poetswerk wat veel tijd kost. En je hebt er ook nog eens chemische reinigingsmiddelen voor nodig. Het fijne met de waterontharder is dat de stoffen die kalk veroorzaken niet uit het water gehaald worden. Maar dat je wel van je vervelende kalkaanslag af bent. Spaar op je energierekening omdat je apparatuur efficiënt blijft werken en daardoor langer meegaat. En dat heeft ermee te maken in je warmwaterapparatuur zit een verwarmingselement. In de loop van de tijd komt daar een kalklaag op die steeds dikker wordt, waardoor je apparaat steeds harder moet werken en meer energie moet verbruiken om zijn warmte toch te produceren om dat water op te warmen. En ja, dat is natuurlijk ook niet goed voor je apparaat, dus hij gaat er ook eerder stuk van. De waterontharder is een klein apparaatje wat je zelf heel gemakkelijk voor of na de watermeter kunt installeren. Het geeft een magnetisch veld af door de waterleiding, wat ervoor zorgt dat calcium- en magnesiummineralen niet meer met elkaar kunnen verbinden. En daardoor komt die kalkverbinding niet meer tot stand en heb je dus in je hele huis en in je leidingen geen last meer van kalkaanslag. De waterontharder heeft vele voordelen. Ten eerste heb je niet meer dat vervelende poetswerk.
Daarnaast beschermt het je apparatuur, waardoor het efficiënt blijft werken en langer meegaat. Het verbetert de smaak van het water. En het grootste voordeel is dat het ook nog eens beter is voor je gezondheid. We gaan er even tussenuit voor de break. Maar na de reclame zijn we gewoon weer terug met nog meer bedrijven binnen de agrarische sector. Dus tot zo. Welkom terug bij Doe Maar Duurzaam. We gaan nu zien hoe het hele proces van aardappelrooien in zijn werk gaat. Dus kijk maar mee. Ooit wel eens bij een boer op het land geweest of op de boerderij zelf? De meeste van ons waarschijnlijk niet. Toch valt er veel te leren over hoe boeren tegenwoordig te werk gaan. Helemaal met het oog op duurzaamheid. Duurzaam leven en produceren is tegenwoordig heel belangrijk. Hoe pakken boeren dat tegenwoordig aan? Wie ons daar meer over kan vertellen is Adriaan Veerman van Verse Boerderij Friet. Teler van aardappels en leverancier van friet. Op het plekje waar we nu zijn, in de Hoekse Waard, Zuid-Holland, Zeeland, is het met name heel geschikt om aardappels te telen. Het is goede grond, goede kleigrond, waardoor we een kwaliteitsvolle aardappel kunnen kweken. We beginnen in het voorjaar met het poten van de aardappel. Een kleine aardappel stoppen we in de grond, maken we ruggen van. Die gaan we dan opkweken totdat ze groot genoeg zijn om daarna geoogst te worden. En als ze geoogst zijn, gaan ze in kuubskisten. Dan later gaan we ze verwerken tot verse friet. De beste aardappels kweek je door met de natuur mee te gaan. De natuur aan zich is heel grillig. Het is warm, koud. Nat, droog. Daar moeten we als boer zijnde op inspelen. Door water te geven, zorgen voor voldoende nutriënten. Daardoor krijgen we de beste aardappel. Hoe hou je de grond intact is door de grond niet te zwaar te belasten. Door goede machines, door machines met de meest geavanceerde techniek. En overal waar dat je gelopen hebt, daar groei je in principe geen aardappel. Dus overal waar het een wiel is geweest, zei mijn opa vroeger, daar groei je geen aardappel. Dus je moet zo min mogelijk de bodem aankneden, aanbelasten. Maar je moet wel ervoor zorgen dat die in topconditie blijft. Dat doe je door de grond te bewerken en daarna te laten rusten. Goed om te weten dat de boeren duurzaamheid zo goed kunnen toepassen in de aardappelindustrie. Ooit wel eens gehoord van een kokossubstraat? Dat is een type ondergrond bestaande uit kokosvezels die kwekers graag gebruiken om planten in te kweken. Wie ons daar meer over kan vertellen is Rob van Schadewijk van Wilma's Lawn & Garden. Kokossubstraat is populair onder de plantentelers omdat het zijn vocht goed vast kan houden en daarnaast ook zijn luchtigheid blijft behouden. Uiteindelijk resulteert dit in een sterker en groter wortelstelsel en uiteindelijk in een sterkere plant. Kokosblokken worden al jaren gewassen en gebufferd door middel van warm water. Voorheen gebeurde dit door middel van heet water, door middel van stoom. Dit bleek niet meer van deze tijd en niet meer duurzaam. Kokos wordt in geperste, gedroogde blokken verscheept. Het grote voordeel hiervan is dat de grote hoeveelheden tegelijk op locatie aan kunnen komen. Op locatie, op bestemming, wordt er pas water toegevoegd. En een ander mooi voordeel van duurzaamheid is dat kokossubstraat vaker gebruikt kan worden in vergelijking met andere substraten. Wisten jullie dat bestelbusjes verantwoordelijk zijn voor 40% van de fijnstofuitstoot van al het wegverkeer? Een aantal gemeenten heeft er al toegezegd om in de nabije toekomst uitstootvrij te gaan. Dan zou een milieuvriendelijk, uitstootvrij bestelbusje uitkomst kunnen bieden, toch? Maar wat zijn de opties eigenlijk op dat gebied? Jon Smits van Green World Mobility kan ons daar meer over vertellen. Als we kijken naar uitstootvrij rijden, dan zien we dat de vraag enorm toeneemt naar het uitstootvrij rijden. En dat bevordert de ontwikkelingen en die gaan de laatste jaren zo ontzettend snel. En een van die ontwikkelingen is bijvoorbeeld de groep Light Electric Vehicles, oftewel lichte elektrische voertuigen. Die worden voor de Nederlandse wetgeving gekeurd in de categorie L6E en L7E. En die hebben een ongekende range van toepassingen waarvan heel veel mensen niet eens op de hoogte zijn. Er zijn legio mogelijkheden met dit soort voertuigen en dat heeft te maken met alle verscheidenheid van opties die mogelijk zijn voor de potentiële klant. Als we kijken naar de opbouw, of het een bak is, lange bak, korte bak, dichte bak, kiepinrichting, hekken erop. Maar ook de uitvoering als het gaat over de batterijen, lithiumbatterijen, loodgelbatterijen.
Er zijn zoveel mogelijkheden dat ze echt populair zijn bij bijna alle soorten doelgroepen. Als we kijken naar plantsoenendiensten, gemeentes, we kijken naar recreatieparken, universiteiten, ziekenhuizen, maar ook zorgboerderijen en dierentuinen. Iedereen kan uit de voeten met een van deze varianten. Het lijkt misschien duur om een elektrisch voertuig aan te schaffen, maar in werkelijkheid, als we het afzetten naar de prijs een aantal jaar geleden, dan zien we dat er een duidelijke dalende trend is in de prijzen van de light electric vehicles. Daarnaast, als we kijken naar het onderhoud wat veel lager ligt dan bij een brandstofvoertuig en de BPM-voordelen die tot zeker 2025 van toepassing zijn op deze elektrische voertuigen, ja, denk ik dat nu voor iedereen een voertuig weggelegd is. Super om te zien hoe de markt steeds toegankelijker wordt voor de aanschaf van licht elektrische voertuigen. In de groene sector, bos of landbouw, wordt er veel gewerkt met machines. Hoe zorg je als bedrijf ervoor dat je de beste kwaliteit qua machines in huis binnenhaalt? Wouter Broens van machinefabriek Rumex kan ons hier meer over vertellen. In de groene sector en de bosbouw is het belangrijk dat er veel gewerkt wordt met machines. Daarvoor wordt het wel belangrijk dat het betaalbare machines zijn, omdat er veel meer gewerkt moet worden. Stilstand kost veel geld, dus daardoor gebruikt men ook veel kwaliteit producten om een goede waarborging te kunnen krijgen, dat je kwaliteit kan leveren en daardoor geen stilstand kunt krijgen. Een gespecialiseerde machinefabriek denkt met de klant mee in de praktijk. Dit leidt tot praktische duurzame machines, zoals Mycorven. Deze machines worden gebruikt om het reinigen van onze waterwegen. En op die manier is het ook goed voor onze flora en fauna wetgeving. Daarnaast is het heel belangrijk dat kleine machinefabrieken kort bij de klanten staan om goede innoverende en duurzame machines te bouwen voor de toekomst. Je tuin afscheiden van een drukke weg of je huis afschermen tegen inkijk. Voor elke wens is er wel een hekwerk of schutting te verkrijgen. Jan Landman van hekwerkonline.nl kan ons daar meer over vertellen. De trend op het gebied van hekwerk, je ziet daar een duidelijke verschuiving van de betonhoutschutting naar hekwerk. Dubbelstavenmaat hekwerk, enkelstavenmaat hekwerk en schanskorf. Functie van hekwerk is afscheiding. Je ziet het bij de particulieren in de achtertuin, je ziet het bij bedrijfspanden. Daarnaast heeft het ook een decoratieve functie tegenwoordig. Dubbelstaven en enkelstavenmaat hekwerk wordt steeds populairder door een aantal factoren. Het product is veelzijdig en wordt gebruikt in de achtertuin bij een particulier. Daarnaast zie je het op bedrijventerrein. Hekwerk wordt aangepast naar de wensen van de klant in hoogte, breedte, dikte, maar ook in kleur. Daarnaast is het product circulair en duurzaam. En misschien nog wel het belangrijkste, het product is zeer kostefficiënt. LED-verlichting, al meer dan 15 jaar helemaal hot. We kennen allemaal wel de lampjes die je qua kleur kan instellen aan de hand van de sfeer. Of waarmee je juist sfeer creëert. Maar wist je dat LED-verlichting veel meer toepassingsmogelijkheden heeft dan alleen maar voor in huis? Wat dacht je van LED-verlichting voor in de tuinbouw? Wie ons daar meer over kan vertellen is Anton Lohuis van Lohuis Lighting. We kennen LED's in de huidige vorm al tientallen jaren. Dat is begonnen na de uitvinding van het witte LED. Met de witte led konden we ook zichtbaar licht maken om mee te zien. Tot die tijd konden leds goed gezien worden, maar we konden er niet goed mee zien. Dat wit dat is nu al een jaar of 25 geleden. En je ziet overal in de wereld hebben leds de normale lichtbronnen al vervangen. Dus ook in de tuinbouw is er nu een tendens gaande dat die leds zowel goedkoper zijn in energieverbruik, dat ze ook hun weg naar de tuinbouw hebben gevonden. Natriumlampen zijn gasontladingslampen waarbij er licht ontstaat door een chemische reactie. Natriumlampen bevatten echter ook kwik en deze behoren tot chemisch afval. Natriumlampen gaan 6.000 tot 15.000 uur mee en LED-verlichting daarentegen gaat 50.000 tot 100.000 uur mee. De efficiëntie van LED-lampen ligt nu al zo hoog dat we 46% van de energie kunnen besparen door het gebruik van LED-verlichting, in tegenstelling tot natriumlampen. De Nederlandse tuinbouw verbruikt 6% van alle elektriciteit en 10% van al het gas. Dit is samen goed voor 600 miljoen euro. De energiebesparing die dit allemaal met zich meebrengt is dus haast van nationaal belang. Door de vermindering van CO2-uitstoot en de duurzaamheid die dit met zich meebrengt, is LED-verlichting de juiste keuze. LED-verlichting is tegenwoordig zo populair in de tuinbouw omdat de kosten van gebruik lager zijn, de levensduur is veel langer en de kwaliteit wordt gunstig beïnvloed. Zoals de houdbaarheid van het gewas en het vitaminegehalte. Zo'n 30 miljoen vierkante meter wordt verlicht in de donkere dagen van het jaar. Zonder die verlichting kan er in de zomer en in de winter niet over bloemen en groenten worden beschikt. De toepassing van LED-verlichting zorgt voor 30-50% hogere opbrengsten van de oogst. En verkorte periode die nodig is om te volgroeien.
Anders dan bij natriumlampen is het bij LED-verlichting mogelijk om de kleuren, dus ook de golflengtes, nauwkeurig te bepalen. De planten zijn over het algemeen heel erg gevoelig voor de invloed van deze kleuren. En belichting met die kleuren bevordert de fotosynthese in de planten. Belangrijk is ook dat bij LED de energie meer in licht wordt omgezet in plaats van in warmte. Wat bij natriumlampen wel het geval is. En dat maakt het mogelijk om ook in de warmere dagen van het jaar de LED-verlichting te gebruiken, wanneer natriumlampen dat niet kunnen vanwege te veel aan warmte. Door het toevoegen van wit licht kunnen we een einde maken aan de hemelvervuiling wat veroorzaakt wordt door de geel-oranje uitstraling van natriumlampen. Het is goed om te weten dat tuinders een subsidie krijgen bij de investering van LED-verlichting. Het is ook goed om te weten dat LED-verlichting inmiddels per vierkante meter goedkoper is dan natriumlampen. En de subsidie die men krijgt is een belastingvermindering. En dat betekent dat er een stuk belastingvrije winst overgehouden wordt, waarmee er ongeveer 10% van de aanschafwaarde van LED-verlichting betaald kan worden. Er wordt gespecialiseerd op het leveren van uitsluitend hoge kwaliteit. Steeds meer consumenten hechten zich aan duurzaamheid en dat uit zich dan ook in hoe tomaten worden gekweekt en het vrucht- en vitaminegehalte van dit gewas. Een hoger lichtniveau en een lager elektriciteitsverbruik heeft ons doen overgaan naar LED-belichting. En dat bevalt ons nog steeds. Er wordt onder LED-verlichting gekweekt omdat we een lamp zochten waaronder medewerkers goed kunnen bramen plukken. Verder is energiebesparing ook een belangrijk aandachtspunt in ons bedrijf. Ook wordt er gedacht een betere kwaliteit te kunnen leveren met LED-belichting, vandaar onze keuze voor LED-belichting. We zijn alweer aan het einde gekomen van deze aflevering van Doen We Duurzaam. Ben jij nou benieuwd naar de onderwerpen die je vandaag gezien hebt? Ga dan naar de website. Voor vandaag bedankt voor het kijken en tot volgende week.